Ja, Friese muziek, dat klinkt me als muziek in de eer. En ik zit zelfs ook in een bandje, ik ben Eduard Rekker. En ik begin volgend jaar met een nieuw project, dan neem ik een cd op. Nou, en dan gaat knallen, dat wordt echt de nieuwe Friese hitmachine, dat worden we natuurlijk. Die band gaat hitten, elke in tegen. Nou ja, dat wil je nog meer. Volgend jaar dus komt dus het eerste album uit. En wie blazen hem helemaal van de planeet af. Fries wordt helemaal het nieuwe Engels. Nou, wij binnen van Bezuiden Holder. En de vraag die u stelt is van wat klinkt je als muziek neer? Nou, wat weet ik met Dirk? Als de presentator doet, zinnen zij Holder. Je bent nog niet in je klas. Dat is hoe je de muziek neer. Inderdaad, het heeft punten scoren zo mooi bij. Dus, maar ik heb wel waar. Hebben we het voor oefenen? Ja. Iets centrum in Holder, dus denk je even plaats voor. Ja, domme. Dus, nou, groep aan iedereen in Holder, dan wij gaan de plaats voor. Ja. Hello everybody, it's very nice to be there in Frisch, in the country of very good people. We came from Lithuania and we also like beer, like Frisch people, we like dance, we like to play. So, dear friends, have a nice time with us and without us. Bye! Sveiki, malonu Jūs matyti, aš esu Andrius iš Lietuvos. Man labai patinka groti. Aš groju labai gerai ir aš labai mėgstu daug švęsti, šiaip baliavoju. Tai va.